dat zijn schetsen. Ik zou er niet bij zitten. Je hebt natuurlijk al een foto van mij gemaakt, weet je nog? Ja, deze achter. Staan er meer? Ja. Oh, heb je die allemaal gemaakt? Dan kom ik Koffie verdient hebben. sowieso. Ja, dat is een speciaal effect voor de tentoonstelling. Oh, op die kleine. Ja, joh, je gaat er nog in aanzien. Schets. Die zou als ik haak, die zou ik nu wel haken. Want dan vind ik best een hele leuke voor je Kom, plan. meneer, kom nog eens een beetje hier, dat hier nog even staan. Want die vind ik wel leuk even staan. Mag dat? Kijk maar een beetje daarheen. Zo ja. Doe eens van die kant, hij beter weg. Ja, zo ja. Kijk, maar dan staat hij een beetje zo. Ja, ja. En dan een beetje, ja, dat is goed. Even kijken. Oh, dat is leuk. Wat fijn dat u net hier bent. Ik zal hem even laten. Ik moet even terug, want hij moet even daar vastvinden. Programmeren. Hoe heet u? Vos. Ah ja. Ja, dat is mooi. Ja. Zie je nou het verschil een beetje? Ja, maar dat is, ik bedoel, ik ken u verder niet, ik heb maar één foto en dan, daar maak ik hem op en dan hoef ik niet letterlijk. Want de meeste foto's hou ik toch niet. Nee, maar hoe vaak is het niet zo dat als er iemand u een foto van u maakt dat u zegt, ja dat vind ik niks. Dat is bijna altijd. Hè? Weet je hoe dat komt? Ja. Je ziet jezelf nooit als een ander je ziet. Je bent een spiegelbeeld. Je Ja, ziet ja. nooit je eigen gezicht.